Happy birthday to you. Happy birthday to Jerome. Happy birthday to you. Hip hip hip. Hip hip hip. Hoera. Zet hem eerst op tafel. Wacht. En nu in één keer uitblazen, Jerome. Gaat dat lukken? Maar eerst nog een keer zingen. Maar eerst nog een keer zingen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Jerome. Happy birthday to you. En nu blazen. Hip hip hip. Hip hip hip. Hoera. Hoera. Hip hip hip. Waarom mag ik geen taart? Ik heb dat niet gekregen bij mijn verjaardag. Dat is oneerlijk. Wat? Nee, nog niet. Dat is niet voor mijn verjaardag. Maar ja, maar dat is nu juist omdat dat samenpast met nieuwjaar, hè. Hé jongen, maar kijk, we hebben nog een taart. Kijk, mag je een kaartje bijzetten? Een kaars erbij, dan Ja. moet je ook een keer blazen. En dan moet jij blazen. Is het goed, Alexander? Ik ga nog happy birthday En dan, zingen. Ja. maar iemand kan ook nog een keer voor zijn vierde verjaardag. Mag ik je gaan doen? Ja, ik weet toch ook een verjaardag wat dat heeft doet. Maar ja, dat is nu wel omdat het een beetje met dat weekend was. Oh, netjes. En jij nog een kaartje bij? Waar moest de kaartje bij voor Alexander? We gaan de andere taart. De andere taart. De andere Met dat fruit kun je dat niet. Ah ja. Marietje. Laat ze er terug uit. En gisteren hebben we dat op een pannenkoek gedaan. Hè. Rond 4 kaarsjes op een opgeronde pannenkoek. Ah ja. Hier, ja, maar ja, nog. Wat is dat? Wat is hier? En jij Flappen en Julie. Ja, ja, allemaal. Want Julie was erbij. Het is de andere taart die even op. Maar dat fruit,